Pater Moeskroen bestaat al behoorlijk lang. 27 jaar, ja inderdaad. En het begint misschien een beetje aan te zien, ik weet het niet. Maar jawel, 27 jaar zijn wij zijn al 27 jaar jong, zou ik maar zeggen. Er zijn wat nieuwe gezichten bijgekomen, er zijn wat oude gezichten uitgegaan. Als de gezichten te oud werden, dan was het wegwezen. En er zijn wat jonge, frisse gezichtjes bijgekomen. En verder, de energie is hetzelfde gebleven. Natuurlijk, we zijn muzikaal wat andere richting ingegaan, dat wel, ja. Dezelfde richting als 27 jaar geleden, alleen is daarbij gekomen dat we in het theater staan. Dus daarin brengen we toch wel wat serieuzer werk en wat indrukwekkender werk. En in de feesttenten is nog altijd dezelfde ingrediënten, is gewoon gezelligheid, feestsfeer en hossen. Zonder theatershow geen feesttent en zonder feesttent geen theatershow. Nee, we hebben die wisselwerking hebben we ook nodig. Die energie die moeten we kwijt in de zomer. En die is op aan het eind van de zomer. Dus dan gaan we lekker de theaters in. Heerlijk, dat lekkere warme pluche opzoeken. En dan tegen het eind van het theatershow seizoen hebben we zoiets van... Nou maar we eens even de benen strekken. En nou gaan we die energie weer eens even eruit gooien. Dus het komt er hartstikke perfect uit. Die ene hit die was 20 jaar geleden. En toen waren wij al zo lang bezig dat we zoiets hadden van... Oh, ja, best leuk, zo'n hitje. En die ene hit, Roodkapje, refereer jij aan natuurlijk... heeft ons ineens in een bepaalde richting geduwd. En dat was een beetje een vreemde richting voor ons. Want wij voelden ons daar aanvankelijk niet echt in thuis. En ja, eerlijk gezegd nog steeds niet. Maar het is een onderdeel van onze muziek. En het is een onderdeel van de band geworden. Ja, Naar Huis, die gaan we vanavond spelen. En er is nog een single afgekomen. Die zat niet in de theatershow, maar wel op de cd van Pater Moeskroen en de Kelten. En dat is allemaal voor jou. En dat is gewoon echt super... Ja, goed nummer. Rare van begin tot het eind. Heerlijk.